Assalamu alaikum mensen, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag dinsdag. En zoals je ziet mensen, oudje is weer strak. Ja, ik ben net klaar eigenlijk met de uitzending van Fanix. Maar ja, je weet toch, bij Fanix, op een gegeven moment, ik merkte het ook in de reacties bij jullie van dat jullie het niet altijd even tof vonden als ik daar ging filmen. Omdat het een soort van, het werd eentonig toch. Dus het was constant hetzelfde. Dus daarom, ja, film ik daar wat minder, mochten mensen dat zich afvragen. Vandaag, wat staat er op de planning? Ik ga straks richting Haarlem. Ik ga daar een Mehmet op pad aflevering opnemen met Sam Jetem. Sam Jetem, niet van Paris. We gaan deze week weer afleveringen knallen, mensen. We gaan ze weer knallen en als zondag weer gewoon een nieuwe aflevering van Mehmet op pad. En iets waar ik even met jullie over wilde praten, wat mij is opgevallen, wat ik de hele tijd hoorde op het nieuws. Ja, Fanix is natuurlijk NPO, dus dan hoor je het NOS nieuws om het uur. Een leraar heeft een meisje misbruikt. En wat heeft hij vervolgens gekregen voor straf? Dat hebben ze gepakt. Hij heeft 900 foto's van haar gemaakt. Hij kreeg uiteindelijk 18 maanden cel. Oké, goed, terecht. Voor mijn part, nog langer. Hij mag 5 jaar geen les meer geven. Mensen, ben ik nou gek? Ben ik nou niet helemaal 100% in mijn hoofd? Of zijn zij dat? Iemand heeft een leerling misbruikt en die mag 5 jaar geen les geven. Die man mag nooit meer lesgeven. Nooit meer, nooit meer, nooit meer lesgeven. Verbod. Zijn docentendinges moet afgepakt worden. Hij heeft zijn positie misbruikt. Hij heeft een meisje misbruikt. Die meisje gaat misschien getraumatiseerd raken voor de rest van haar leven. En dan krijgt hij een verbod van 5 jaar. Wow, zo erg. En daarna mag hij gewoon weer met kinderen werken. Echt, mensen, ik snap niet. De Nederlandse staat is gewoon te makkelijk of zo met pedofilie en dat soort dingen. Echt waar. Daar moet echt iets aan veranderen. Echt waar. Nou, kan je eraan doen, hè? Of dit delen. Nou, delen jullie mijn mening, laat even weten in de reacties. Voor de rest, laat het dan maar beginnen. En ik zeg, volg. Huh? Mensen, broeder van andere moeder die zit hier zo naast mij. Mijn broeder van andere moeder is te lui om op te staan. Om eventjes naar Berket te gaan. Eventjes een pizzatje daar op te halen. Nee. Uiteindelijk, hij ziet iemand langslopen. Hij zegt, hé, hey, broer. Ik geef je hier 2 euro, ga naar de winkel, je krijgt van mij 50 cent. Breng die pizza. Op zich ja, een eerlijke deal. Je doet 2 minuten wat en je hebt 50 cent verdiend. Waarom, je bent afpersen lief. Waarom moet je ze afpersen? Die pizzatje is onderweg, kijk, hij komt eraan. Ja toch. Brother, rustig aan, hè. Volgende keer, is goed, rustig. Deze man is gewoon moesaki, weet je toch, we geven hem altijd gewoon geld. Ik heb net ook gewoon geld gegeven. Gewoon dat hij wat kan eten, kan halen, drinken halen. Hij maakt hier altijd auto's schoon en dat soort dingen. Dus daarom is zo naar deze man sowieso. Hij, weet toch, hij zit tenminste niet thuis, uitkering en dat soort dingen. Hij is gewoon lekker aan het werken. Ook al, je weet toch, al is het gewoon een zakcentje bij verdienen. Mensen, Mehmet op pad aflevering is net klaar. We hebben alles gefilmd. Mehmet is gelijk vandoor gegaan. Hij is boos weggelopen omdat ik dit shirtje van hem heb afgepakt. Kijk wat hier staat, mensen. Sam, je t'aime, maar kom niet van Paris. Bro. Sam! Kun je deze shirtjes bestellen? Ze is dik, weet je hoeveel mensen mij hebben gevraagd in DM? Ja. Hij zit je te vloggen. Ik zit te vloggen. En je zit mij met gelijk van doorgaan, hè broer. Maar hé, dit is jouw shirtje, hè? Zo, jullie mogen de wereld. Ik wil alleen rust, maar wacht even, je hebt ook nog achterkantje. Bro, dit zou gewoon zomaar een voetbalclub, je weet toch, kunnen dragen gewoon. Sterk hoor, neef. Ja, hoor, wanneer ga je tegen Rico? Volgend jaar. Praat serieus? Ik heb zo'n gevoel. Vraag wat serieus. Ja, nee, maar. Maar je weet toch, vaak zeggen vechters gewoon van ja, volgend jaar. Geen grappen. Wanneer is je volgende partij dan? Maart. Tegen wie? Zijn ze nog aan het kijken? Ze zijn nog aan het zoeken die nog overgebleven zijn, die je niet al in stukjes hebt geslagen. Ga je Nederland vechten? Ja. Lekker man. Ik ga ze even galaatje pakken. Het is de volgende dag mensen. Waar gisteren zoals je zag, we waren naar Haarlem geweest. Met op pad aflevering opgenomen met Sam Jetem. Dikke SO naar Bonchance, dikke SO naar Sam Jetem, naar James Halil, naar iedereen daar zo, je weet zelf. Aanstaande zondag. Is die hopelijk online? Ik heb gisteravond een beetje laat gemaakt omdat ik vandaag niet per se veel hoefde te doen. Voornamelijk thuiswerk.
Dus ja, ik ging Suits kijken. Seizoen 7 ben ik mee bezig. Voor de mensen die een leuke serie willen checken. Suits, een hele toffe serie. Ga die even checken. Dus daarom, ik was laat. Dus ik werd ook vandaag wat later wakker. Maar op een gegeven moment werd ik de hele tijd... Ik zag een nummer heen. Ik werd de hele tijd gebeld. Ik werd nog een keer gebeld. Volgens mij had ik 6, 7 gemiste oproepen. Voordat ik uiteindelijk echt op iemand ging opnemen. En wat mij werd gevraagd is, ja... Wat vind je van dat hele kechie gebeuren en dit en dat en zus en zo? En ten eerste, ik zou er niet eens over praten in de vlog. Ik zou het er niet eens over hebben of wat dan ook. Normaal gesproken, weet je? Kijk, het is gewoon iets. Het gaat in het nieuws voorbij en klaar. Kijk, als ik het echt interessant vind. Maar nu word ik soort van... Echt, je weet toch, een soort van niet gedwongen. Maar ik word gepusht naar een hoek waarin ik wel een mening moet geven. Omdat ik ben natuurlijk zelf een radio-dj. Daarnaast ben ik ook actief op YouTube. Daarnaast, je weet toch, zijn er af en toe links en rechts wat liedjes. Dus raakvlak is wat breder geworden, snap je? Ik heb het allemaal gevolgd met dat hele kech gebeuren met Boef en zo. En kijk, weet je wat het is? Laat ik vooropstellen dat zijn uitspraak was niet handig. Weet je, het was niet handig. Dat weet hij zelf ook. Heeft hij zelf ook toegegeven. Heeft hij zelf daar al sorry voor gezegd. Oké. Dan is nog de vraag van in hoeverre is jouw sorry geloofwaardig. Ik ga er even bij zitten hoor mensen. Wanneer je dat best wel vaak moet zeggen. En ik snap in de ene zin wel wat hij bedoelt. Alleen hij heeft het niet helemaal goed verwoord. Hij zegt eigenlijk van ja, mijn vrouw ga ik niet vinden in de club. Dat bedoelt hij eigenlijk. Hij bedoelt eigenlijk gewoon van ja, mijn vrouw of iemand met wie ik ga trouwen later, die vind ik niet in de club. Die is rustig thuis, die is rustig met familie, die is rustig met dinges. Aan één punt, ik deel zijn mening met in die zin, ik ga mijn vrouw niet in de club vinden als hij dat bedoelt. Dat denk ik dan dat hij dat bedoelt. In die zin deel ik zeker zijn mening. Waarom? Omdat ik zelf ook niet naar de club ga. En ik deel die interesse niet van mensen om uit te gaan, om te gaan feesten en alcohol en al die dingen. Ik keur dat af, je weet toch? Daar is niks aan. Maar om iedere vrouw hoer te noemen die naar een club gaat, ja, dat is het punt waar mensen denk ik meer over vallen. En dat is, je weet toch, iedereen kan veranderen. Zelfs dames die elke avond naar de club gaan, die kunnen op een gegeven moment gewoon, je weet toch, een 360 maken. En denken wij zelf van, weet je wat, ik ga me focussen op, je weet toch, op andere dingen. Dat kan. Iedereen kan veranderen. Maar mijn punt van ergernis nu op dit moment is het volgende. Ik kreeg dus te horen van iemand aan de telefoon met wie ik heb net een telefonisch interview gegeven. 2, 3 volgens mij. Met verschillende mensen. Mijn punt waarover ik val is dat sommige radio DJ's, gelukkig niet bij Funix, maar sommige radio DJ's, die zeggen nu van ja, wij gaan Boef boycotten. We gaan hem niet meer draaien. Kijk. Nou maakt het mij niet per se uit dat ik ben geen vriend of zo van Boef. Ik heb hem een paar keer ontmoet en je weet toch, alleen gesproken, klaar, that's it. Maakt mij dat niet uit en ik weet ook dat hij daar niet wakker van gaat liggen. Maar mij gaat het meer om het hypocriete stukje. Het hypocriete stukje van de radio DJ. Want dan, als je zegt van oké, wanneer het vrouwenvriendelijk wordt, ga ik al die rappers die vrouwenvriendelijke teksten hebben, die ga ik allemaal moeten boycotten. Die ga ik allemaal moeten boycotten en dat doen jullie niet. Want ik zie nog steeds allemaal Amerikaanse artiesten die volop gedraaid worden. Waarvan we weten dat die video's online hebben waarin zij schreeuwen. You're a whore, you're dit. Je weet toch allemaal, in ieder geval geen goed voorbeeld. Er zijn genoeg artiesten die veel ergere dingen hebben gedaan. Maar die worden gewoon volop nog steeds gedraaid. Waarom? Ja, omdat dat geaccepteerd is. En omdat wanneer nu hij een verkeerde uitspraak doet. Natuurlijk, je weet toch, het is een verkeerde uitspraak, het is niet goed. Wordt hij nu opeens geboycott? Nee, dan moet je iedereen boycotten. Dan moet je een fan zijn. Dan moet je zeggen, luister, ik ga geen R. Kelly meer draaien. Ik ga geen Usher meer draaien. Ik ga geen Michael Jackson meer draaien. Dan zeg ik niet dat zij ook hebben gezegd dat vrouwen hoeren zijn en dat soort dingen. Maar zij hebben andere dingen gedaan die nog veel erger kunnen zijn dan wat Boef heeft gezegd. Je weet toch, zij hebben het gedaan. Je hebt genoeg artiesten die vrouwen hebben mishandeld en dat soort dingen. Die vrouwen hebben geslagen, die daarvoor veroordeeld zijn. Dan moet je die ook allemaal niet meer draaien. Dan moet je fan zijn. Dan moet je zeggen van luister, ik draai ze allemaal niet meer. Klaar. Toch? Zo simpel is het. Het hoeft niet moeilijk gemaakt te worden. En dan om zo hypocriet, volgens mij hoorde ik van Matty of zo, van Q Music. Nou, van Matty zover. Wat ik van die Matty weet is dat hij zijn eigen Matty heeft geflasht om een hogere positie ergens anders te krijgen bij Q Music. Heeft hij volgens mij een dikke auto gekregen, wat geld, bam bam. Dus jij bent sowieso de laatste die daarover mag lopen klagen en zeuren. Het is een beetje hypocriet allemaal. Ja, dat is het. En het kan vanuit Boef zijn mond ook hypocriet zijn, want hij zelf ook elke nacht te vinden is in de club. Ja, het is maar, je weet toch, het is maar hoe je het bekijkt.
Maar weet je wat het mooie is, mensen? Laat iedereen lekker zijn gang gaan. En de enige reden waarom ik nu hierop reageer, is omdat ik vandaag ben wakker gebeld in de ochtend. Ja, ik ben wakker gebeld. Mijn rust is verstoord. Dus daarom dacht ik bij mezelf, weet je wat, ik ga mijn frustratie uiten hier in de vlog. Heb ik een lange tijd niet gedaan, dus bij deze. Ja, delen jullie mijn mening of delen jullie niet mijn mening? Laat het even weten in de reacties. Ik ben wel benieuwd wat jullie ervan vinden. Voor de rest, vonden jullie deze vlog nou leuk? Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Vergeet natuurlijk niet om te abonneren op mijn kanaal. Vergeet natuurlijk ook niet om je onder de rugzak te laten. Vergeet natuurlijk ook niet om dingen te vergeten. Want zoals jullie weten, sluit ik altijd af met een...